Volk van Suriname, volk van Suriname, 25 juni is de dag van kiezen. Volk van Suriname, 25 juni... Op krachtige wijze voerden de Surinaamse politieke partijen hun propagandaacties voor de statenverkiezingen, die al weken tevoren in Paramaribo het gesprek van de dag waren. De grote politieke belangstelling van de Surinamers manifesteerde zich in het bijzonder tijdens de massabijeenkomsten die door de grote groeperingen in de hoofdstad belegd werden. Zo kwamen duizenden mensen luisteren naar de sprekers van de samenwerkende partijen. Deze langdurige vergadering, die velen dorstig maakte, bereikte haar climax met de rede van de heer Bengel, de leider van deze groepering en een der bekendste politici van Suriname, die een enthousiast gehoor vond. Geheel anders dan in Nederland was ook het verloop van de massabijeenkomsten van het Eenheidsfront, dat geleid werd door de heer Findlay, die van zijn aanhangers de belofte kreeg dat ze alleen de 10 hokjes van lijst 1 zouden rood maken. In een hand met opgestoken duim was de tweede verkiezingsslogan van het Eenheidsfront gesymboliseerd, die luidde Acek, voor mekaar. Nou, het was in ieder geval voor elkaar op deze vergadering, want hoe de stemming ook zou aflopen, er heerste een prima stemming. De strijd om de 21 zetels van het College der Staten duurde voort tot op de drempels van de stemlokalen. De opkomst was, hoewel niet verplicht, bijzonder groot. In de bureaus kregen de kiezers een stembiljet waarop twee lijsten, elk met 10 kandidaten, voorkwamen. Krachtens het hier geldende kiesstelsel moesten ze 10 hokjes invullen. Iedere Surinamer boven de 23 jaar, zonder onderscheid van ras of huidskleur, kreeg gelegenheid zijn stem uit te brengen. De volgende dag, toen de uitslagen werden bekendgemaakt, was het voor de krantenbureaus een drukte van belang. Eindstand. Eenheidsfront 365. Samenwerkende partijen 578. Ten slotte bleek dat de samenwerkende partijen 17 van de 21 statenzetels hadden veroverd. En dat gaf vele Surinamers aanleiding tot een vreugdedans.